Dit is Voltron Nevera in het Duitse pretpark Europa Park. Deze achtbaan is een van de spectaculairste attracties in heel Duitsland. De baan haalt een topsnelheid van 100 km/h en bevat maar liefst 7 inversies. Opvallend is ook de extreem lange ritduur van maar liefst 3 minuten. Daarnaast bevat de baan enkele innovatieve elementen. Wil je Voltron met eigen ogen zien en beleven? Boek dan snel je reis via www.pretparktours.nl.